geluk en succes toe willen wensen van u aan de bevolking en inwoners van Gennep. Dat is uiteindelijk waar we hier voor staan, waar wij als raad voor staan en waar u als burgemeester voor werkt. De keten laat het zijn als ziende als de bevolking van Gennep. Niet waar u boven staat om te laten zien, maar waar u lichamelijk dan ook middenin staat. Dat het u wijsheid geeft, dat het u kracht geeft, dat het u werklust geeft en dat het u inhoud kunt geven om iets moois hier te kunnen betekenen voor Gennep en haar inwoners. Dan de hamer, de voorzittershamer. En met een hamer kun je slaan, daar kun je hard mee slaan. Maar het wil niet zeggen, als je op een spijker slaat, dat de spijker er harder in gaat, hoe harder dat je slaat. Zelfs nog wel eens anders, hoe harder je slaat, sla je misschien wel mis of je slaat de spijker scheef. En dat is eigenlijk misschien ook zoals je de hamer hier moet hanteren. Dat moet je met gevoel doen. Je moet een raad bedienen met gevoel. Je moet de gemeente bedienen met gevoel. En je zult ook moeten bekrachtigen een voorstel met gevoel. Ik zou uit willen nodigen de hamer over te nemen, hem niet gebruiken als een gereedschap, maar als een instrument. Johannes Hyacinthus Maria de Koning. Benoemd bij Hare Majesteits besluit van 29 mei 2012, nummer 12001-1224, tot burgemeester der gemeente Gennep, die als zodanig in onze handen de navolgende eed heeft afgelegd. Ik zweer dat ik om tot burgemeester benoemd te worden, rechtstreeks, nog middelijk, onder welke naam of welk voorwendsel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik zweer dat ik om iets in dit ambt te doen of te laten, rechtstreeks, nog middelijk, enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik zweer dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als burgemeester naar eer en geweten zal vervullen. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. We hebben daar ook een stukje waardering toe uit te spreken naar de vertrouwenscommissie, die hier een gedegen voorbereiding werk gedaan hebben. En ook de vertrouwenscommissie, mag ik zeggen, misschien wel uit vertrouwen, maar dat is wel iets wat ik uit vertrouwen mag zeggen, was ook onder de indruk van het werk wat u vanuit het gouvernement in deze hele sollicitatieprocedure tot een goed einde gebracht. We waren van onder de indruk. Doet ons goed. Ook heel belangrijk ook voor de nieuwe burgemeester. Dit was unaniem, het was gedragen. We waren in het proces hier naartoe. Waren we heel eensgezind en gelijkstellend als raad. En dat is eigenlijk ook al uniek voor de raad van Gennep. Maar dat is wel heel belangrijk. Heel belangrijk voor u om een goede start hier te kunnen maken. En onze voorzitter heeft al de complimenten gemaakt over de snelheid waarmee gewerkt is bij het kabinet. Ik mag daar misschien nog aan toevoegen de gedegenheid die de vertrouwenscommissie in de gelegenheid heeft gesteld om zo snel te kunnen werken. Meneer Wolfs, aan u graag het woord. Kleurrijk als bewerkt keramiek en diep geworteld in de klei van Maas en Niers, dat is Gennep. Afgeleid van het Keltische woord Ganapja, ik weet niet of ik dat Keltisch goed uitspreek, maar u weet, dat verwijst naar de plaats waar twee wateren samenkomen, de Maas en de Niers. Samen stromen ze verder, samen treden zij de toekomst tegemoet. Dit is waar wij in bestuurlijk opzicht ook naartoe moeten, ook in de regio. Het aantreden van drie nieuwe burgemeesters kan daartoe een belangrijke impuls geven. Onlangs gold dit voor Manal Pelzer, het CDA, in Bergen. Gisteren voor Mook en Middelaar, in de persoon van Willem Grades, de Partij van de Arbeid, ook hier aanwezig. En als derde in de rij treedt vandaag Peter de Koning van de VVD aan. Een voorbode voor een mooie coalitie, vraagteken. Na u, dat is een ondeugende opmerking, dat kan ik ongetwijfeld. Ik ga er ongetwijfeld schriftelijke vragen van D66 van krijgen. Ik kijk even Paul aan. Geachte burgemeester de Koning en geachte familie, geachte mevrouw de Koning, geachte commissaris van de Koningin, geachte leden van de gemeenteraad, collega's, geachte wethouders, waarde gemeentesecretaris, die ik ook mag begroeten voor inofficieel vandaag haar tweede dag. Geachte griffier en medewerkers van de gemeente, geachte oud-burgemeester de Loo en wethouders en burgemeesters uit de regio.
vrienden en bekenden. Het is een bijzondere dag vandaag voor u en voor onze gemeente Gennep. Beste burgemeester, als jongste lid van deze gemeenteraad, vaak ook door mijn collega's genoemd de Benjamin van de Raad, mag ik u en de uwen vandaag namens de gehele gemeenteraad feliciteren met uw benoeming en u allen van harte welkom heten in Gennep. Sterker door mee te doen. En ik kan het eigenlijk toch niet laten, de koning. En bij mij roept de koning altijd associaties op met een schaakspel. De koning is immers de belangrijkste speler van het schaakspel. Mijn vader was een gepassioneerd schaker. Maar ik snapte niet zoveel van zijn spel. Inmiddels weet ik waarom dat zo is. En waarom schaken meer een mannensport is en waarom die bij vrouwen minder populair is. Dat komt omdat in het schaakspel de koningin altijd het gevaarlijke werk moet doen. Zij moet aanvallen. Ik kan u zeggen, in Gennep is het spel goed voorbereid. Uw voorgangster was een koningin. Zij heeft al heel veel paden voor u gebaand. Van u verwachten wij dan in elk geval nu dat u op meerdere borden tegelijk zult schaken. Gennep, een ambitieuze gemeente in een mooie omgeving met een gemeentehuis vol bevlogen en betrokken ambtenaren. Voor mij ook een bijzonder moment, want net als u ben ook ik sinds gisteren in dienst van Gennep en samen starten we aan deze mooie nieuwe uitdaging. Ik heb er zin in. En ik heb vanuit onze contacten van de afgelopen weken ook de overtuiging dat de vertrouwenscommissie uitstekend werk heeft verricht door u in Gennep binnen te halen. Het moet toch mooi zijn om burgemeester te kunnen worden in zo'n gemeente als hier de gemeente binnenkomt en je ziet al die Floriadevlaggen. En je ziet die bloemen, die bloemstukken boven de straten. Ik ben daar toch wel jaloers op hoe dat hier eruit ziet. En dat graag de griffier dan allemaal in een week zo neer te zetten. Dat is wel heel knap. Maar volgens mij, en dan kom ik tot een afronding, heeft de regio rond Zuid-Holland, Zuid-Hollandse eilanden, rondom Ridderkerk, dat gebied, ook geprobeerd om 8 jaar geleden die Floriade binnen te halen. Ik weet niet of Ridderkerk ook bij die gemeentes hoorde, maar dat is niet gelukt. Als Noord-Limburg waren we toch iets ondernemender. Hebben we toch iets slimmer daarin gehandeld. Dus dat is, ik zie dat als een uitdaging om dat ook hiermee waar te maken. Maar ik moet zeggen, wel heel slim gespeeld. Toen niet gelukt en nu toch burgemeester van een van die Floriade gemeentes. Dank u wel, burgemeester Van Rooij. Als ik u dan nog op attent mag maken dat de bloemstukken die hier zo verspreid in de zaal staan allemaal in de kleuren van de Floriade zijn, dan straalt het ook enige trots uit op dat Gennep dat ooit heeft kunnen binnenhalen. Er zijn vandaag veel toespraken geweest richting de nieuwe burgemeester. Aan het eind van deze bijeenkomst geef ik graag de burgemeester zelf het woord om nu aan te geven wat hij daar allemaal van vond en hoe zijn toekomst in Gennep er zal uitzien. Dank voor het vertrouwen uiteraard wat de vertrouwenscommissie en daarna ook de raad in mij heeft gesteld. Want het betekent ook wel iets. Een unaniem besluit. Die klik die er was vanaf het begin. Ik heb hem zelf ook zo gevoeld. Dat eerste gesprek daar ergens in Duitsland. Dat was over de grens dat we met elkaar praten. Ik mag niet zeggen waar natuurlijk. Ver weg. Er was gelijk een klik. Die voelde ik. Die voelde kennelijk ook de vertrouwenscommissie. Maar dat voelt heel goed en zo voelt het ook hier deze bijeenkomst en dit welkom hier. Dus ook dank voor het vertrouwen van de gemeenteraad. Ik voel me echt heel vereerd daardoor. Ik vind dat heel belangrijk. Reken er maar op dat ik me voor 100% zal inzetten om dat vertrouwen ook voor u waar te maken. Maar ik dank ook het vertrouwen van u, meneer Bovens, als gouverneur. Voor het feit dat u het wel een interessante gedachte vond om mij te introduceren bij de vertrouwenscommissie. Dat is ook een, kan ik u melden, een barrière die je toch maar moet nemen op enig moment. Ik kan me ons gesprek herinneren ergens eind maart in het gouvernement. Het was voor mij de eerste keer dat ik daar was en ik denk niet de laatste keer. En ik kom nog een keer bij in ieder geval bij u langs om wat lessen op te doen als het gaat om het vieren van carnaval. En het bespelen van een bepaald muziekinstrument. En verder hou ik vast wat u heeft gezegd als het gaat, vond ik wel een hele mooie woordspeler als je
Bergen met stenen wil gaan verzetten. Ik kijk naar de mensen van Steenbergen die daar verderop zitten. Dat je dan geen potjes moet breken. Ik hou dat even vast en neem dat mee in alle contacten die ik ook in deze keramiekstad zal mogen hebben. Ik ben ook blij aanwezigen te zien, zowel uit Ridderkerk als uit Steenbergen. Fijn dat jullie dat hele end hierheen zijn willen komen. Stel dat zeer op prijs ook. Ik kan me ook voorstellen dat jullie vanuit Ridderkerk en Steenbergen graag willen zien waar het product van jullie leerschool nu eigenlijk terecht komt. Nou, dat is dus hier in Gennep. En wees er zeker van dat we contact met elkaar houden, want die contacten zijn daar warm genoeg voor en zullen dat blijven. Mijn familie is hier ook. Ik zie ze om me heen. Heel fijn dat die er ook zijn allemaal. Ik denk even aan onze ouders. Ik kijk even ook naar mijn broers en zussen. Ik denk even aan onze ouders. Volgens mij zitten ze ergens boven op een wolk, op hun wolk. Heel trots te kijken naar het feit dat ik hier sta, maar dat we ook hier met elkaar bij elkaar zijn. Volgens mij is dat een heel bijzonder moment voor een heleboel. Mag ik toch nog één woord van welkom richten aan mevrouw De Loo? We hebben inmiddels kennis gemaakt met elkaar een week geleden. Dat was een gesprek van een paar uur. We hadden het gevoel dat het maar een half uurtje was. Zo goed was dat. Dat was een heel prettig gesprek. Heel nuttig gesprek voor mij ook. Want u kunt zich voorstellen, u kent mevrouw De Loo beter dan mij, maar u kunt zich wel voorstellen dat van die twee uur mevrouw De Loo ongeveer... En verder zeg ik er niks over. Ik heb uw speech bij uw afscheid ook nog even tot me kunnen nemen. En daar mag ik daar wat uit citeren. Want u zei daar een heel belangrijk aspect als het gaat om het vak van een burgemeester. U zei het heeft vele kanten. Ik schrok een beetje, maar ik lepelde er een paar op. U noemde het dus moet bestuurder zijn, je moet leiderschap tonen. Je moet een evenwichtskunstenaar zijn. Een psycholoog zijn. Maar bovenal, en dat zette u naar mijn gevoel zeer terecht vooraan, je moet vooral een mens zijn. Het is mensenwerk. En dat adagium neem ik heel graag over, want zo voel ik hem inderdaad ook. Maar ja, u heeft ook terecht gezegd, het is een hele kunst, dat burgemeesterschap. Mag ik u vanaf deze plaats nog één keer dan enorm veel dank zeggen voor die 15 jaar dat u hier burgemeester in Gennep was. Niet alleen voor de gemeente, maar juist ook voor die inwoners. En ik vind dat daar een applaus bij hoort. Maar ik ben nog niet klaar. Mevrouw en ik voelen ons welkom hier. En ik ga u ook verklappen hoe wij dat hebben beleefd. Sommigen weten dat al, dus die zitten nou als grap in hun stoel. Maar toch, we hebben ons huiswerk gedaan. We hebben gekeken op Wikipedia en daar vonden we het Genneps Volkslied. En als je nou naar de derde en vierde regel van het Genneps Volkslied kent. Nou, ik ga het niet zingen, dus wees gerust. Ik zal het netjes voorlezen. Klinkt u Gennep vriendelijk tegen, biedt u zijn een welkomstgroet. Ik heb het hopelijk goed verwoord. Dat heeft Gennep wat ons betreft helemaal waargemaakt. Niet alleen vandaag, maar ook in de weken na deze bijeenkomst toe. Op diverse omstandigheden, diverse situaties hebben wij heel veel warmte ondervonden. Heel veel attente reacties ook al ondervonden. Daar zijn we, Edith en ik, u alvast ontzettend dankbaar voor. De eerste attente reactie die wij kregen van Gennep, die kwam van boven. Ik zal u zeggen hoe dat ging. De eerste keer dat wij in Gennep waren, mijn vrouw en ik, toen hebben wij onze auto hier achter in de Torenstraat neergezet. En wij liepen, niets vermoedend, het plein hier langs deze kant zo op. En ze zeggen wel eens, alle zegen komt van boven. Dat was hier ook het geval. Want hierboven zaten twee, ik vermoed zelfs nog wat meer, ooievaars. En die lieten iets naar beneden vallen. En dat kwam spetterend ongeveer een meter voor ons op de stoep terecht. Er zijn mensen die zeggen, dat brengt geluk als je daardoor geraakt wordt. Dat werden we net niet en dat had een reden. Wij werden niet geraakt door het feit dat er een aantal mensen in onze omgeving ons waarschuwden. En zo, pas op, kijk uit, stop enzovoorts. Dat waren mensen uit Gennep, zo bleek later, want dan kon je even met elkaar in gesprek. En dat was onze eerste ervaring met de warmte van Gennep. Natuurlijk ook van boven. Hij miste ons dus, of zij, dat weet ik niet. Maar hoe dan ook, gelijk mensen erbij van let even op, pas even op, kijk even uit. Die warmte was er gelijk. Gelijk attent voor elkaar zijn. Dat hadden wij samen, dat tegen elkaar zeiden van hey, we stoten elkaar aan. Als dat Gennep is, dat is goed. En we maken tot nu toe alleen maar mee dat Gennep inderdaad zo is. Dus wij kijken daar naar uit.
En ja, het is natuurlijk wel jammer van die jonge ooievaartjes. Dan ga ik even toch nog één keertje naar het afscheid van mevrouw de Loo, maar dan even indirect, want de waarnemend raadsvoorzitter heeft daar een opmerking gemaakt over het karakter van de gemeenteraad. Hij heeft gezegd, in feite zijn het 17 kikkers in een kruiwagen. Nou, als u nou even denkt, er zit een ooievaar boven en er zitten hier kikkers beneden. Dat is een foute rolverdeling in de voedselketen. Althans voor de kikkers. Dus daar moet je wel mee uitkijken. Maar dat brengt me wel bij het verhaal van in de natuur geldt nou eenmaal die keiharde wet. Het is eten of gegeten worden. Dat geldt in de natuur, dames en heren, maar dat geldt ook in het bedrijfsleven, maar het geldt ook in de overheid. Net zo goed. Ook bij lokale overheden kun je eten of gegeten worden, daar rustig even bij vermelden. Je kunt zelfbewust zijn, maar dat is nog geen synoniem voor zelfstandigheid. Je zult daar meer voor in de schaal moeten leggen. We zullen meer moeten laten zien als gemeente. En Gennep heeft die kracht in zich. Wat mij betreft, het toverwoord daarbij is bestuurskracht. In hoofdletters geschreven wat mij betreft. Dat is de kracht om je eigen zaken goed te organiseren. Maar het is ook een organisatie een goede zaak laten zijn. En ook kracht uit te stralen door samenwerking te zoeken waar dat maar kan. Samenwerking te zoeken met buurgemeenten. Samenwerking zoeken op regionaal niveau. Dat kan niet heel snel. Samenwerking zoeken op nationaal of desnoods zelfs internationaal niveau. Het kan. Maar dat is niet de enige vorm van samenwerking waar je achter kunt gaan. Je kunt ook samenwerking met partners zoeken in je directe omgeving. Denk aan ondernemers, de drie O's. Ondernemers, onderwijs en organisaties. Ook die vorm van samenwerking kun je als overheid, ook een O, kun je zoeken met elkaar. Dat is een hele vruchtbare en warme vorm van samenwerking, waarbij je als criterium altijd zult hanteren dat het een meerwaarde voor onze inwoners moet hebben. In alle facetten. Als we daar achteraan gaan en we formuleren als doel een waardevolle leefomgeving, een waardevolle woonomgeving en een waardevolle werkomgeving, dan gaan we met elkaar een goede toekomst tegemoet. Want die drie doelen kun je zo organiseren dat ze elkaar juist versterken. Ik geloof daarin en zal, dat is me ook vanmiddag duidelijk gebleken, er wordt wat van mij verwacht op dat gebied. En u kunt er zeker van zijn dat ik me daar ontzettend voor ga inzetten. Het is ook iets wat ik uit het West-Brabantse heb meegenomen, die regionale samenwerking. En ik zal die ervaring graag hier binnenbrengen en er wat mee gaan doen. Maar er is toch nog wat meer voor nodig. Een organisatie, Jacqueline Noorlijn zei er wat over. Jacqueline Nijland, hè. Ik denk dat je met elkaar een instelling moet hebben dat het glas half vol is en niet half leeg. Of eigenlijk nog beter, je moet weten waar de kraan is. Als je dat namelijk weet, dan kun je in een positieve manier kun je heel ver komen. Ik zal eens een voorbeeld geven wat me laatst tegenkwam. Dat was een willekeurige organisatie. Die had een tevredenheidsonderzoek gedaan. En daar bleek uit dat 80% van de klanten met wie die organisatie, het was een overheidsorganisatie, te maken had, waren tevreden tot zeer tevreden. En 20% was dat niet of helemaal niet, et cetera. En iedereen had zoiets van, oh jee, we moeten wat met die 20% gaan doen. Ik denk dat je dat niet moet doen. Ik denk dat je naar die 80% moet gaan kijken. Ik denk dat je moet gaan kijken naar, hoe komt het dat wij 80% van onze mensen goed bedienen? Dat is een positieve insteek die je dan geeft. En als je die organisatie langs die positieve insteek inzet, dan zal je zien dat die 20% vanzelf ook komen. Dan zal je ook zien dat je een geoliede organisatie inzet en dat je daarmee een uitstraling hebt naar de mensen, een positieve uitstraling hebt die weer die verbindingen maakt die zo belangrijk zijn. Ik hoop daaraan mee te kunnen gaan werken, maar ik heb er alle vertrouwen in dat dat samen met Jacqueline ongetwijfeld gaat lukken. Als we dat met z'n allen voor elkaar krijgen, goede samenwerking, goede organisatie, een goed bestuur, een goede raad, een goed college, maar die hebben we al, hè, heb ik begrepen, dus daar hoeven we alleen maar aan te onderhouden. Dan denk ik wel dat we het met elkaar voor elkaar kunnen krijgen dat de gemeente Gennep, nog meer dan dat nu het geval is, bestaansrecht heeft en nuttig is. En dan worden we niet gegeten, maar nuttigen we zelf een prima maaltijd. En dat laatste brengt mij bij het introductieprogramma. Daar is ook al wat over gezegd hier en daar en ik ga daar toch maar even wat dieper op in. De vertrouwenscommissie, en gouverneur, ik ga dus nu een klein beetje lekken. De vertrouwenscommissie vroeg mij in hun tweede gesprek, stel dat je wordt benoemd als burgemeester van Gennep, hoe zou u dan uw introductieprogramma regelen? En ik ga u vertellen wat ik toen maar geantwoord heb, want als ik nu iets anders zou vertellen, dan hebben we een probleem.
Het bestaat uit een drieluik wat mij betreft. Ik wil graag, en desnoods als u dat wilt, samen met mijn vrouw of anderen, wil ik me laten uitnodigen bij een inwoner of bij een vereniging of waar dan ook thuis. Niet hier in het gemeentehuis of daar, maar gewoon bij iemand thuis. En dan wil ik ook graag een hapje mee eten. De dieetwensen krijgt u nog wel door. Dat thuis kan natuurlijk gewoon bij iemand thuis zijn, 1-op-1 in de keuken, helemaal goed. Het kan ook een atelier, een museum, een club zijn, een gilde, schutterij, fanfare, noem maar op, allemaal goed. Waarom op die manier? Ik wil graag met iedereen kennis maken. Ik wil met mensen kennis maken, ik wil met verenigingen kennis maken. Maar ik wil ook dat in hun eigen omgeving doen, in uw omgeving doen. Daar waar u thuis bent, waar u zich op uw gemak voelt, daar wil ik graag dan ook zijn om te kunnen voelen hoe uw omgeving is. En dan hoor ik ook vanzelf en krijg ik ook vanzelf mee hoe u zelf bent. Want daar ben ik natuurlijk ook razend nieuwsgierig naar. De secretaresses die zijn al gewaarschuwd, dus als u gaat bellen dan weten ze ervan. Ik doe het 1 avond per week, want anders dan wordt het misschien wel heel druk in 1 keer. Maar alle verzoeken zullen worden gehonoreerd, dat beloof ik u. U bepaalt zelf waar, hoe en wat. U bepaalt zelf of het bij u thuis is of op een andere plek. In een kantine, nou, noem maar op. Mag u graag helemaal zelf invullen. Wij komen graag langs. Als u mij alleen wilt hebben, dan kan dat. Als u zegt, het lijkt me gezellig of gezelliger dat mijn vrouw meekomt, dan is daarover te praten. Ik kan u zeggen dat... Ik kan u zeggen, dat is gezelliger. En misschien wilt u de gemeentesecretaris er gelijk bij hebben. We organiseren het allemaal. Maar maak er gebruik van. Het is wat mij betreft de meest optimale manier om zo snel mogelijk, maar ook zo goed mogelijk met elkaar de verbinding te zoeken en te vinden. Het tweede deel van het introductieprogramma is bijna hetzelfde, maar is dan meer gericht op de fracties in de gemeenteraad en ook de wethouders, want die ontkomen er niet aan. Ik wil iedere fractie ook vragen om 1 dagdeel mij mee te nemen de gemeente in. Brengt u mij maar naar een plek waarvan u vindt, dat moet je nou eens gezien hebben. Dat moet je nou eens ervaren hebben. U krijgt elk 1 dagdeel van mij. Nou, dat is heel genereus. Of niet. U vult het helemaal zelf in. U bepaalt de inhoud, u bepaalt de locatie. Wel graag een beetje kennismaking erbij, want daar gaat het natuurlijk ook altijd om. Maar voor de rest laat ik het graag helemaal aan u over. En dat geldt dus ook voor mijn collega's in het college. Nodig me maar uit. Eentje heeft al gezegd, dat betekent dat we een paar uur gaan wandelen. Dat was nou weer even schrikken natuurlijk, maar daar komen we ook aan door. Dat gaan we dus gewoon doen. Ik wil graag in Gennep bij u zijn, ik wil graag bij u zijn, ik wil graag tussen u zijn. Maar dat zal u wellicht wel duidelijk zijn. Ja, en daarnaast hebben we natuurlijk alle organisatie, de gemeentelijke organisatie. Ik denk ook even aan de brandweer, die ik gemakshalve hier even bij doe. Daar wil ik dezelfde route mee volgen. En het zou dus zomaar kunnen dat u over een poosje een brandweerwagen ziet rijden met niet aan het stuur, maar wel ernaast een burgemeester met een mooie brandweerjas aan. Nou, dan weet u dus nu, die is bezig met zijn brandweerintroductie. En dan kunt u gerust zijn, dan is er verder dus nog niks aan de hand. Want dat zouden we niet moeten. Dames en heren, ik rond af. Mijn vrouw en ik zijn erg nieuwsgierig naar Gennep. Naar de inwoners van Gennep. Naar de mensen van Gennep. We zijn ook nieuwsgierig naar de activiteiten van Gennep. Naar het leven van Gennep en ook naar het wonen van Gennep. En inderdaad, het klopt. Het gerucht heeft zich verspreid. Wij hebben inmiddels een aantal huizen in Gennep van binnen gezien. Het is nog even zoeken naar het juiste natuurlijk, dat snapt u. En u snapt ook wel dat er nog een huis in Kruisland staat wat moet worden verkocht. Maar dat is tegenwoordig niet zo'n probleem. Positieve insteek, zei ik. Maar hoe dan ook, wij komen eraan, weet dat. Ik rond af met terug te keren naar de maaltijd en met de voedselketen. En met eigenlijk de wens van laten we samen gaan eten. Laten we samen aan tafel gaan. We doen dat trouwens straks ook al, denk ik. Met mijn hoofd en met mijn hart en met mijn handen kunt u op mijn inzet volledig rekenen. Dank u wel. APPLAUS.